Dit is mijn werkkamer, ja. Je zit ook de meeste uur per dag hier, ja. Ja, 's morgens ging ik rennen. En een half uur bak ik koffie en dan ging ik weer. Jij weer niet, dat is met die werkmannen. En dan bak ik koffie en jongens, 4 uur raak op. Ja? Wat er gebeurt, 4 uur raak gewoon op. Okay. Ja, ja, dat is bij mij sloes. Ja. Mooi een dag. Zo, dit is mijn eerste poppenhuis die ik ooit een keer maken heb. Waarom wil je zo graag een poppenhuis maken? Nou, dat komt, zal ik je vertellen. Mijn broer en ik zijn allebei hobbyisten. En mijn oudere broer die went in Veenendaal en die moest een keer iets halen bij Karweipostwaai in Veenendaal. Dat is een hobbywinkel daar. Nou, we gaan mij net. En dan gingen ze daar net een demonstratie, allemaal van dit spul te maken. Allemaal machientjes staan en ik zeg, oh verdomme, dit is mooi werk. Ik zeg, dit is leuk. Zodoende ben ik eraan verslaafd geraakt. Dit zit een officiële teken, zit dit er niet omheen. Dit zit er niet omheen, dit is gewoon vlak met die tekening. Ik ga een dakwoord omheen maken. En dan ga ik ook zink inzetten, alweer. Je bent een beetje een perfectionist. Ja, ik denk verder nou. Zo, dus hij ook een dakwoord omheen zetten. En dan vreemd het werd ook niet altijd naar beneden. Een regenpiepje en er moest er een regentonsje bij komen met een kraantje eronder. En dat zijn die kleinigheidjes, zoals dit ook. Ze moet een beetje smurren werden, dat moet niet allemaal nij werden. Want Jesje hou je alle keer in de butten. En dan komt dit omheen. Allemaal zelf maken, er zit verwachting in. Allemaal afvalspul bij de tapijtzaak waar een stukje lang meer is een zeil. Wat ze oeren hebben, dat ze fut gooien. Nou, dat kan je wel gebruiken. Van verfstokjes van de karweiwaai. Kijk, het stempel van de karwei zit er doorheen. Dat vrees ik dan allemaal. Maar ga je dit maken voor de band? Ja, dat is al een keer, maar er komt niks van je. Die interesseert dat niet zo vol. Nee? Ja, die vinden het mooi, maar... Maar het bloed gewoon bij Heid. Ja, ik zeg jongens, als ik een keer me ophouden een paar keer hadden met helemaal die knippen tussen nu, een keer naar de band daar, die hebben al een keer daar zo zijn. Deze keer dan de kleindochter daar heb ik beloofd. Ja. Dus die is straks nou in de hut, straks nou oktober in hier. Oh ja. Dus met nog 14 is mij de buiten. Dus dat keer daar staat gewoon wat die tot de bieden, weet ik niet. Dus dat zullen we dan wel. Ja. Ik ben er makkelijk in hoor. Ben je ook blij dat de man boppen zit? Ja, ik vind het lekker noffelijk. Jo, hebben ik een mooie hobby. Ja, een mooie hobby. Het is een hele simpele hobby, maar ik ben zelfs secuurder dat ik mooi tussen de lijntjes blijf. Want vroeger was ik wat slordiger. Oh, En, maar de man is ik heel secuur, hè? ja, die is veel secuurder dan ik. Ik word wel eens gek, zeg ik, van dat jij zo ontzettend precies bent. Want dan zeg ik, ah joh, dat ziet een ander nooit een keer. En dan zegt hij tegen mij van, ja, maar dat haal ik er even uit, dat doe ik even opnieuw, want dat zint me niet. Nou, dan heb ik zoiets van, laat toch zitten. Maar zo is die altijd geweest, hoor. En we te keer even met een poppenhuis watje? Nee, ik ga er niet mee spelen. Nee. Nou, en dit ben allemaal die ouderwetse rijmers in de kisten. Ach ja, die hebben ze niet staan in de kringloopwinkel in de Sjoerd. Rommelmarkt, dergelijke dingen. Maar hoe gaat het dan? Want je hebt wat in de holle en dan ging het maatje of ging je eerst Ja, tekenen? nee, ik teken ook niks, zo de holle maak ik het. Ja? Ja, ik maak er zo de holle bij. Maar net van het internet of zo? Nee, helemaal letterlijk helemaal niks. Nee, hè? Nee, ik ben helemaal in internet, man. Oh god, nee. Nee? Nee. We hebben niet eens een computer, dus... Oh, oké. Want we hebben een moeder een iPadje. Dus... Dit is het nieuwe project wat je aan het waan... Ja, daar ben ik nog mee bezig. En het wordt een kasteel. Ja, dat hoop ik ermee nou. Dus de eigen ontwerp, dus ik ga gewoon wat in me kan temmen, ik joh, dat wordt. Wat heb je dan altijd dient voor Bij werk? een hoopzender heb ik al, ja. Dierenwerk bij hoopzender. Ben je een echte verkeper? Ja, echt een oude rad hoor. Echt een oude rad hoor. Ja. Daar kwamen we nooit weer van af. Nee, dat kwam niet van mij, man. Dit kwam niet makkelijk van mij. Nee, ze moesten nog uit.